Laten we de poten maken. De poten. Dat zei ik al. Ja, dat zei ze al. Nee. Spray. Voorzichtig, gaan eens die stikken. Wat vies van deze dan met het sterke erop? Wij vinden die nou leuk. Oh, dit wordt wel lastig. Prachtig mooi. Ik ben heel blij op mij. Goeiemorgen. Wie doet dit? Even. Een naar je vlog. Wie doet dit even? Wat geef je meidje? Ildo hier op haar jitje. Hey, kleekeren. En wat voor beestjes ben dit? Mijn knientje. Ja? En hinder. Ja? Een dagje. En een baardje. Dit is van tante Ilse kregen, hè? Oh, het is die, ja. En dit is dus Klaai. Maar dan kiest een app bij downloaden. En dan kiest het precies zo'n meidje als het je eruit zit. Dus ik zal eens even zien dat ik die app downloaden kan. En dan zullen we eens even naar klaaien. Ja. Ja, dat geven we dan. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Mama. Bij mij. Hey, hoi. Oké. Als je zet een QR-code op. Een scanner. Oh, dat zie je er al, hè? Daar is hij. Ik was hier. Dan gaan we die downloaden. En dat goed is, dat is precies alle goede kleuren erbij. Nou, zo is het zin. Hier tante is wel leuk betacht, hè? Ja. Zo, zet de telefoon en jeetje nog. Ik heb het mooi zien wat we warm moeten. Er mag een code in de box zitten als het je te bieden. Zit er ook nog meer in de doos heel of wie dit het? Vind je dit het? Zit er geen briefje in of zo? Nee. Nou, misschien zou je erop vinden, kinderen. Het is wel grappig trouwens. Ik zit nou in alleen monstertjes die kist klaar, hè? Zie je maar mijn shit. Dat is wel echt grappig. Maar wie ziet je de waardig? Enter the access code you find in the box. Maar ja. Waar dan? Oh jee. Oké, nou, ik had op een andere manier in. Ik had het barretje voelen. Dit is het barretje. Wat doet die gek? Speciaal. Wat doet hij? Tja, ik heb op start hoor. Eerst maken we het lichaam. Neem een stukje roze klei. Is er roze klei? Maar is er een grote bal van meidje? Is het wel? Draai er maar een bal van. Nou, we gaan beginnen. Ik kijk hem net. Probeer eens een beetje. Maak het met verder af. Draaien. Ja, doe hast een beetje een baltje toch? Dat doe hartstikke best. Nou maar even mee. Nou maar even nemen. Oké. Nou, en dan kunnen we op in je verder. Maar we hebben hier wat nodig, Marta. Druk erop met je vinger. Heel goed. Verder. Laten we de snuit boetseren. Neem een stukje roze klei en vorm 1 middelgrote bal. We gaan wel roze opmaken, hè? Maar een beetje roze van broeken, denk ik. Zullen we even op een nij? Dan wil dit stukje weer warm. Een baltje. Vingertje erin drukken. Oké, en dan moeten we nou een neusmeidje. Een meidje maar een mooie neus. Neusje. Een neusje. Maar een neusje, meidje. Zag draaien. Zullen we verder hier? Ja. Maak het plat met je vinger. Dat is helemaal plat, meidje, met de vinger. En maak gaten met een potlood. Oeh, pak je een potleertje? Met een potleren bakje? Met 2 gatjes erin. Toppie. Tja, hetzelfde als die, hè? Ja. Oh, ik zit er al een beetje een baardje in. Doe dan. Ik. Moet je zien. En een holtje. Ja, ik mag even mee bij jij. Laten we de ogen maken. Neem een stukje witte klei en vorm 2 kleine ballen. Witte klaaien. Oh. Deze is beter hut. Ja, maar het is wel iets mini-baltje van. Goed zo. Nee, die is nog goed. Vind ik wel. Dus dat is even shit. Maak gaten met een potlood. Ja. Die maakt boven het neusje, er bovenop. Nee, ja, krijg erboven. Oh, wat een schatje. Maar nog fotjes, hè? Maar daar heb jij wel van nodig, Matta, ja? Het is tijd om de pupillen te maken. Neem een stukje zwarte klei en vorm 2 piepkleine ballen. Piepkleine zwarte baltjes, mijn meidje. Piepelen, lits. Wow, zie je dat? Oh, ik denk dat hij daarnaast op het witte mag. Pak maar met 12 vingertjes. Met
in het gatje. Juist. Laten we de tong maken. Neem een stukje De tong. rode klei en vorm Rode een klei. kleine bal. Rede klaaien dan. Redelijk klaar. Ja, een rede tongen had hij. Lidstikje maar aan. Tong is net super gruttig. Nog lidsen denk ik. Maar nog wel iets zoals zo'n grote tong. Laten we een lidstreepje in, hè? Ja. Zo. Hij is een lidstreepje in de midden, die meisje. In de midden. Zo. Is dat goed? Ja. Een tongje. Goed er. Oké. Poetseer de oren. Neem een stukje Oren. roze klei en vorm 2 kleine ballen. 12 balletjes. 12 balletjes. Doe hier en een keer. Dit is wel leuk, hè? Dat had Tilde wel heel goed bedacht van cadeautje. Vind mij echt stiekem wel heel erg Ik leuk. ga het pakken. Top, wat is er kisten door? Nou, 12 balletjes, dat gaan we hier. Dan wil jij wat nou meidje matten. Rol ze vervolgens in kegels met je vingers. Kegels, omdat het een beetje saralje. Kegeltjes, wat een voor meisje. Let me eens zien. Hey, high five. Top. En maak ze plat met je vinger. Plat, ja. Oh, ja, hoor ik. Ja, Draai en buig ze met je vingers. is het niet wel? Dit boogje, maat. Ja, goed zo, maar. Maat zal toch rollen. Ah, shit dan. Te cute. Zodat ze maakt nog voets. Ja, Laten we de poten maken. de poten. Een stukje Dat zei ik al. Ja, dat zei ze al. vorm 4 middelgrote ballen. Ik ga eentje. Ik ga eigenlijk. Dat is er eentje. Maar nog een meidje. Tada! Nou, wat hebben we hier? Wat hebben we nodig met? Rol ze in de vorm van een worst met je vingers. Dat een wasje willen. Ja. Goed zo. Ik ga hem wel kleuren. Ja, dat is al klaar. Dit is een... Zo de grutsen onder aan de voetjes. Ja. Zo. Ja. Hoe chill het dan? Chill dan, jongens. Zit nou en ging dan meidje? Ik weet niet wat we nou doen met. Maak nu de hoeven. Neem een stukje oranje klei en vorm 8 kleine ballen. Dat ken ik wel even. Ja. Ik ga wel kleuren. Ja, lees je me dat. Die kleed ben ik een zipperdel eten. Fantastisch gedaan. De hoeven zijn klaar. Wat was het? Oeral 12. Oeral 12 hoefjes op. 4 gaat nageltjes. Ja, dat beetje hoefjes, de nageltjes. Oké. Laten we de staart boetseren. De staart. Neem een stukje roze klei en vorm 1 kleine bal. Rol het vervolgens in de vorm van een wortel met je vingers. Maak het even, meidje. Oh, dit is samen in een beppetje, let het, hè? Ja. Tja, stuk is klein. Wat vind je ervan? Heel mooi. Het is toch een stutje. Hallo. Gefeliciteerd, Mimisje. Varken. Helemaal klaar. Wauw, een baasje maken. Dankjewel dat je me hebt geboetseerd. Laten we een foto van jou en mij maken en die naar al jouw vrienden sturen. Foto een meidje van die in het barretje? Ja. Dat keer het wel. Mijn stoetbaardje een beter horen, hè? Ja! Was dat shit? Zullen we die in een bakje doen en naar mij met een beppen? Ja. Ja. En wist een meidje van oren keer, of van medje even, of aansen, even het hinder of het knietje. Ja? Dan doen we de klaaien weer in een bakje, zoals we het hut, en dan nemen we deze maar in een bakje. Laten we die een beppetje aan. Ja? Nou jongens, dit is Je echt... bent wel in dat tasje. Ja, maar wat wil je een bakje, jongens? Ik wil die stikken. Dit is echt superleuk. Nou ja, klaaien vindt ze al heel leuk, maar dit is natuurlijk echt iets meidje. Die kunnen we zetten in dat bakje. Die kan wel zetten in het bakje, ja. Nou ja, en zak is dus al die verschillende dingen. Ik vind het wel echt heel leuk. Wij zullen even de beestjes er een bakje koffie halen. Maar ik die ga... Ja. Heel even wat snokkers weg. Oh. Krijg het even een weekje weer vet was en dan begin je weg, hè. Zo. Nou, alles oproemen. Dan word ik hier weer in. Ik heb al een keer het hinder of het knietje, meidje, hè. Niet zie je maar. Oh, ik ben niet barig.
Denk maar barig. Wat hoor ik? Hey. Spray. Voorzichtig, gaan eens die stikken. Zijn we in een bakje wel? Ja. Nemen we mijn tante Ilse en Beppe. Ja, dit is wel een mooi plakje van hem, toch? Hey, hier zit net. Wat zit dat zo? Dat zo. Later. Lekker eten, jongens. Nou, alle beestjes weer tevreden. Dan ben ik echt tevreden. Ik zal Ilde weer bij mij bij pikken. Ga de beestjes weer eten, we gaan een bakje koffie horen. En dan moet ik nou aansnemen met Ilda om naar je echt zilveren eerbeltjes. Want het is een echt heel goed voor de eerste. Dus zullen we eens zien of we wat leuke zilveren eerbeltjes van vinden. Let's go. Wie die mandje eraf valt, Ilda? Oepsie. Maar het heet er maar even opnieuw opzet, dan hè? Ja, net leuk hè? Nee man, verdikke. Die moet hem net goed vastzetten. Lekker waar hier nou? Man, lekker het Sintje erbij, wat wil je nog meer? Heerlijk. Eindelijk lekker boetenfietsen hè? Come on. Had je een sterke, en nog eens ringjes, maar nog maar weer echt zilveren ringjes. Voor de heren. Ja. Dat is wat beter voor de eerkes. En Zaken gaat wel voetbal. Zaak aan het voetbaltjes, ja dat klopt. Maar die doen net zien. Die doen net zeer, nee. Maar net zeer, dat is net leuk. Van Chris. Ah, coole Chris-trui, man. Chris-man en een sneerpop. Een eland. We zien maar we echt zilver maar we uitzietje heen. Want anders doet het best zeer. Dit is min al je echt zilver. Zie je, ik al je ringjes. Zie maar. Sterk. Oeh, die ben echt wel leuk. Maar sterker erdoor. Maar ik vind deze leuk. Ja, maar dat is net echt zilver. Dus dat ken even net. Zit je net iets moois? Zie wat vies van deze dan met het sterker erin. Maar ik vind die nou leuk. Oh, dit wordt wel lastig. Denk aan vies goud, mooi. Zie je, zeg nog goud. Die ken ik. Nee. Wat hebben we hier? Ja, dat is voor in de neus. Nou, dat maakt maar net, wel? Vies u die mooi? Ja. Wat zit er aan? Diamanten hartje. Wauw. Zullen we die daar? Ja. Krijg je die van Mommy? Nou, is je alweer klaar. Wie bent slagen? En wat moest toen nog? Daar bovenop. Nou, doen we dat nog even. Dan gaan we dan in de auto weer naar huis. Waarop zit er op steen? Ik hou die beet. Best grut worden, hé. Ik val even. Nee, ik zeg het. Nou, dit wie het even? Dit moest graag? Ja. Zullen we de hoes? Dit vind ik leuk. Ja, hartstikke leuk. Ik vind het met mij prachtig leuk. Zullen we in de auto? Oh, de oude. Ik pak die. 1, 2 en meteen. Kom in de auto, joh. Dit is een worden, hè? Super mooi. En hoe is nog lipgloss, mag je iets zien? Wat voor kleur is dit zacht? Peers. Peers. Nou, ik ben benieuwd. Hoe stiert dat? Laat me eens even zien. Ze met... Oeh, dan op een lippies. Zie je, moet een beetje op de orenkant. Zo. Zie je, dan is het zo. Haast op de boog, denk ik. Oh, wat mooi. Glipt helemaal, hé. Ik heb een dakroller op. Prachtig mooi. Ik ben heel blij op mij. Nou, dan zit 12 van haar. Welke kleur zou er zijn? Probeer eens aan. Maar is 12 pakken. In mijn apparaat, hè. Oh, even de oren op. Even rechtop. En nog een keer. Zo. Hop, hop, hop. Nou, maar is 12 zie je welke kleur is het? Nou, vooruit. High five. Zo. Zullen we dit nou nu pakken? Maar echt heel mooi. Hij is heel mooi iets zacht. Echt een hartje. En wat voor rommel is hier al je maken op een groen? Wat is dit? Wat lijkt er al in? Stoel er in? Ja. Oh, wat een prutte. Al je Anna's en Elsa's. En Olaf's. En Olaf's, ja. Cool man. Nou, en Juster had Sierk, de gitarist van de band, die had Bimi West. En hebben Dwaande West maar het visje van de documentaire. 4 in het Roen. En ik denk, ik laat je me even een lied stukje jaren. Dus dan zeg ik even een stukje spelen. Kom ik even eerder zitten met mij op deze stoel. Zeg je me even jaren laten hoe dat veske klinkt. Niet. 4 in het Roen niet het. Ik hoop dat het een beetje slaagt. Het is al je natuurlijk nog een beetje naai, maar we hebben Ildo. Oh, Ildo zit onder mijn stoel. Ik denk, wat veel ik. Met dat veske jong. Vind je het goed? Ja. Mooi. Zong mij mee in alle Friese talen. De taal
taal die thuis verbindt. Hoe klinkt dient en hoe klinkt mint? Jouwe trots mijn lieden en verhalen. Van dorp naar stad, van zee naar land. Van memmeldochter en van heid op zon. Maar chits op paard naar je Noordertaal, naar je Frieske groen. Maar chits op paard, ja kom met mij, weer in het roem. En dan Friesland. Dit is een tussenstuk, maar even. Noord-Holland en Duitsland hebben mij al qua die mooie boom. Het is rijkdom dat door al krijgt wat oors is. Dus juist weer komt in wij, zak klinkt sto, zak klinken jo. En leeuw me maar dat het oeral lieke mooi is. Van west naar eerst, van zuid naar noord, lid de jongen op een fiets afboord. Maar chits op paard naar je Noordertaal, naar je Frieske groen. Maar chits op paard, ja kom met mij, vier in het roem, vier in het roem, vier in het roem. Nou ja, dat is hem. En zat je meer, het gaat over Frieske groen, Frieske taal. De taal die dus verbindt. Hoe klinkt dient, hoe klinkt mint. Nou ja, en de documentaire waar we dit versje echt broeken gaan, gaat ik over de Frieske taalvarianten. Nou ja, dan gaan we inderdaad naar Noord-Holland, Duitsland, Friesland. Overal werd nog een variant van het Fries sprutsen we. Dus ja, ik ben op zich wel tevreden. Ik mag het er nog even wat instampen. Die Brits hebben juist de krek betocht, dus dat mag ik nog even in mijn holle stampen. Maar ja, ik ben op zich wel tevreden. Ik ben heel benieuwd, wat vind je van het versje? Is het wat? Laat het hieronder even weten. En waar weet dit het versje van de documentaire? En dan mag er natuurlijk even een mooie clip bij. En ja, het doel is om dan echt in alle Frieske taalvarianten een zin in die taalvariant te zongen. Dus ik ga het nou natuurlijk in mijn eigen Fries, in mijn woordfries opschrijven. Maar het wordt dan, ja, het wordt er een paar zin in die andere varianten zetten. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe dat wordt. Laat me even weten. Van nou zeg ik ontzien, want ik zal aansen naar Saakse Squallen van Kreeuur. Ik zal de theaterles aan voor het eerst. Ik ben heel benieuwd. Saak hier er super volle zin in. Ik ook. En ja, ik neem je hem dan en ik ken er net altijd alles filmen. Maar ik vertel je me morgen wel even hoe dat gaan is. En van nou zeg ik, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chillen te downloaden voor een tablet als telefoon. Om te naaien.